Hier is een foto van tante Gerlien. Wist het nog wel misschien, maar je het een bootje de Maroe, nee dat plakje de Zwitser maar. De twee eindelijks meisjes beiden, verschool achter de rijden, voor het eerst en dus zo voorzichtig wat vrede. En misschien dosto het beeld ik nog juist, hoest met joes naar hoest dat bracht. Een kuier die dus te kwad weer voor verrelen is liaut fiestelied. En dan hij honderd tuten, maar ik de deur voor de sluiten. Maar ik zie die minuten nog nooit terug de rutte. Hier ben de brieven van die nog uitgist. En toen wist dat op zijn meest, ook elke vreed maar op het perron stier. En hoe blied wij weer in mijn koor. En dan de zolder op sketten, me koor in de jerfs der sletten. Bij de Geroselmeta 2000 cassetten. Uws eerste ben, het liek het juster gek. Maar waar weet de sto dat ik die beelden van het ziekenhuis, oh ik viel die haar nog in die recht. Maar het slankje door de noos en maar die 36 rozen op het kastje kwam ik weer als mem uit de narcose. Uit alle brieven van die advocaat sprek je liefde of haat. Bij de rugbank zeist, hoi meid, oh die koert is een futiliteit. En kijk ik toch net, wist een code, als mij verschopt en vervolgd.